Na het academisch ziekenhuis Paramaribo is dan ook het Diakonessenhuis vandaag gestart met het vaccineren van haar frontliners. Dat gebeurde in aanwezigheid van volksgezondheidsminister Amar Ramadien en andere genodigden. TBN Prime Alert is er ook aanwezig geweest voor wat betreft dit moment op het Diakonessenhuis. En we legden voor u het volgende verslag vast. Het doet me goed als vertegenwoordiger van de directie aan het begin van deze COVID-campagne in het Diakonessenhuis onze firstliners te mogen feliciteren hiermee met de start van het COVID-vaccinatie gebeuren. Ik denk dat het uitkiezen van de firstliners een van de beste dankzeggingen is aan deze groep voor de inspanningen van de laatste maanden. Grantani en voel u nu veiliger. Dr. Wache heeft al aangegeven wat voor inspanningen er gepleegd zijn. En van buiten is het misschien niet duidelijk geweest, maar het veranderen van een complete etage, 2 afdelingen in een en 2 COVID-afdelingen is niet gemakkelijk geweest. Los van de materiële zaken waren vooral de personele aangelegenheden heel moeilijk, zwaar, maar het is ons gelukt. Firstliners van het Diakonessenhuis, maar ook nationaal. Nogmaals, Grantani en voel u nu veiliger nu er een vaccin is. Veiliger omdat vaccinatie een ontdekking is die in de gezondheidszorg al jaren, niet tientallen, maar al meer dan honderden jaren een verschil van leven en dood uitmaakt. Vaccinatie komt van het woord vaca. En vaca is het Latijnse woord voor koe. En je zou je afvragen, wat is het verband? Nou, bij de koeien is voor het eerst ontdekt dat koepok de ziekte koepok minder ernstig verloopt wanneer je in aanraking komt met in principe het verzwakt virus. En dat is eigenlijk de start van vaccinatie geweest. Sinds die ontdekking van het vaccineren en het beschermen van mensen zijn er altijd groepen geweest die om allerlei redenen weigerden om gevaccineerd te worden, om gebruik te maken van die kennis van de wetenschap. Natuurlijk, het is allemaal voor hun, is dat hun volste recht. Toch moet u zich realiseren dat er een heleboel ziektes door vaccinatie zijn uitgeroeid of onder controle gebracht. Diezelfde koepokken, zoals ik heb aangegeven net, is een aantal jaren geleden uitgeroeid verklaard in de wereld. Dus ja, iedereen mag zijn mening hebben, maar laten we deze kennis in gedachten houden wanneer we mensen proberen te stimuleren om dat stukje van de medische wetenschappen ook te accepteren als deel van de gezondheidszorg. We maken nu een drama mee dat ongetwijfeld eerder in de geschiedenis is voorgekomen. Het COVID-drama. Echter, door onze moderne kennis is er, voor zover ik weet, nog nooit zo snel een wapen tegen zo'n drama, zo'n pandemie gevonden. En laten we dat ook waarderen. Laten we als gezondheidswerkers, dat zijn we vrijwel allemaal hier, onze job doen en onze medemens blijven helpen door nu voorlichting te geven over de manieren van bescherming tegen COVID. En daarvan is deze vaccinatie één van. Ik wil namens de directie van het Diakonessenhuis dank zeggen aan in de eerste plaats het ministerie voor het voortvarend bezig zijn
om deze preventie voor ieder beschikbaar te maken. Samen met natuurlijk hun werkarm, het BOG. Verder wil ik ook dank zeggen aan de motor van de preventie hier in het Diakonessenhuis. En dat wordt getrokken door de ziekenhuishygiëniste en de infectioloog, Dr. Watje. Dank. En last but not least wil ik dank zeggen aan alle medewerkers die een bijdrage leveren om dit COVID-drama te verlichten en snel achter ons te laten. De directie zal altijd deze initiatieven blijven ondersteunen en al het mogelijke in het werk stellen om zorg met een hart te blijven bieden. 38 jaar terug werd ik hier geboren. Dus u begrijpt waarom ik hier ben. Ik ben niet uitgenodigd. Ik heb mezelf uitgenodigd. Mijn moeder heeft hier 40 jaar gewerkt in het ziekenhuis. En is nu gepensioneerd. Dus u begrijpt de relatie die ik en mijn ouders en allemaal hebben met het ziekenhuis. Ik ga elke dag hier langs, gewoon ook in de buurt. Dus Diakonessenhuis heb ik hier vanaf kleine jongens rondgelopen. Na school kwam ik altijd hier op mijn moeder wachten tot ze klaar was. En dan gingen we samen naar huis. En ze werkte hier op de eerste etage. Dus de relatie met het Diakonessenhuis is meer dan nu dat ik heb als officieel, als minister. Dus toen ik hoorde dat vandaag de kick-off hier was, heb ik de directeur gisteravond gezegd, ik weet niet hoe je het gaat klaarspelen, maar ik moet wel daar zijn. En uiteraard, ik ben heel blij dat ook het Diakonessenhuis vandaag van start gaat met het vaccineren. We hebben bewust gekozen ervoor om niet landelijk overal van start te gaan, omdat het ook nieuw is voor ieder. En alhoewel ik weet dat ik heb het vertrouwen in onze deskundigen, onze ziekenhuishygiënist ken ik ook. Ik heb haar zelf nog als student gehad. Ik ben blij. Maar we moeten elkaar natuurlijk de tijd gunnen en geven om alles goed voor te bereiden. En ik mag zeggen, tot heden hebben we al 195 personen in Suriname gevaccineerd. In 3 dagen. Dinsdag, woensdag, donderdag. Betekent met een snelheid van 65 per dag gemiddeld. Hebben we eigenlijk binnen 8 dagen onze voorraad van 1000 al gebruikt. Want de overige 500 hou je nog even als reserve. Maar ik mag u wel garanderen. En ik heb net nog de ambassadeur van India gevraagd. Maar er is een lichte bevestiging dat we dit weekend mogelijk onze 50.000 doses ook binnen hebben. En dan kunt u ook hier in het Diakonessenhuis gewoon doorgaan met het vaccineren. Over het vaccin, etc. Dr. Van Eer heeft het heel mooi gezegd en verteld. Er zijn verschillende kanten van waaruit je het kan bekijken. Wij doen het vanuit onze professionele kant. Wij doen het vanuit onze wetenschappelijke kant. Maar we doen het omdat we het belang van vaccineren inzien en willen benadrukken hoe het succes zal zijn van het vaccineren. Maar dat succes zien we nu al in heel veel landen. Eigenlijk in alle regionen van de wereld zie je nu al wat de effecten zijn van het vaccineren. En wij zullen alle mogelijkheden bekijken om zo snel als mogelijk onze samenleving die bescherming ook te bieden. Ik wil even kort benadrukken, want ik ga het niet te lang houden. De overheid heeft een centraal beleid wanneer het gaat om de zorg. We maken geen onderscheid tussen overheidsziekenhuizen en particuliere ziekenhuizen. Directeur, u weet het. Het Diakonessenhuis heeft, zoals alle andere ziekenhuizen, is normaal opgenomen wanneer het gaat om grants of het geven van equipment in bruikleen. We maken geen onderscheid daarin. Equipment of ambulance zelf. Maar ook in het helpen ondersteunen van COVID-zorg. Het helpen ondersteunen in de reguliere zorg.
De plannen liggen op tafel. We kunnen niet alles gelijk realiseren omdat er ook een groot financieel tekort is in het land. Maar we proberen van alles te doen om de zorg te gaan garanderen. Wat nog heel belangrijk is en veel mensen vergeten, is die impact die COVID heeft gehad op de reguliere zorg. En ik weet ongetwijfeld dat ook het Diakonessenhuis dat heeft gemerkt. Maar we zullen met z'n allen na een succesvolle implementatie en een goed traject van vaccineren, met z'n allen moeten zichzelf gaan beraden, met de overheid samen, hoe wij onze reguliere zorg moeten gaan herstellen na de COVID-impact. En we kunnen zeggen dat we nu in een gunstige situatie zitten, maar er moet maar een kleine vonk ontstaan om weer een oplaaiing te krijgen van cases. En ik denk niet dat dokter Lieke weer terug wil naar een nog grotere golf dan de tweede. En met dokter Lieke ook en ieder. Zelfs wij van het ministerie niet. Maar goed, we moeten die uitdaging aangaan, we moeten verwachten. We kunnen altijd verwachten dat er iets misgaat. Daarom roep ik van deze kant uit, en dan ga ik beëindigen, roep ik van deze kant uit de samenleving op. Zie het niet zo dat we vaccineren nu en dat u denkt dat u weer gewoon vrij kunt leven. Nog niet. Denk niet dat we vaccineren nu en u nu al feestjes houdt. Ik kreeg vanmorgen nog een foto toegestuurd dat de artiest, een Surinaamse artiest, ergens een birthday bash houdt op een privéterrein. Waarvan nog niet bekend is waar dat is. Maar je moet wel 100 SRD entry betalen. En dan krijg je een nummer toegestuurd of een adres toegestuurd waar je naartoe gaat. Betekent dat je ziet dat mensen nu risico's gaan nemen. Omdat ze weten dat we een beetje in een gunstige situatie zitten. Dat mensen risico's nemen om weer bij elkaar te komen. En ik wil die mensen zeggen, het is nog niet voorbij. Het gaat ook nog lang niet voorbij zijn. Maar als we met z'n allen wel ervoor kunnen zorgen dat we binnen een bepaalde termijn 80% tot 90% van onze populatie kunnen vaccineren, en dat mogelijk wel zal kunnen als we gedegen immuniteit hebben opgebouwd. En dat is de bedoeling. Dus als we met z'n allen elkaar kunnen overtuigen, hoe meer mensen u kunt overtuigen om het vaccin te accepteren, hoe sneller we terug kunnen gaan naar weer die situatie. Weliswaar nog onder een beetje aangepaste omstandigheden, maar wel met een veel minder risico op besmetting. Dus nogmaals, directeur, ik heb vertrouwen in uw team. Ik heb vertrouwen in uw zorgpersoneel. Ik heb vertrouwen in elke persoon die hier aanwezig is en het goed meent met de zorg. En ik weet dat de professionaliteit erin zit dat u veilig van start kunt gaan met uw vaccinatiecampagne hier in het ziekenhuis. En dat misschien we mogelijk ook Diakonessenhuis als een potentiële vaccinpost zien in het groter traject. Dus dat moeten we dan nog verder bespreken. Maar uiteraard wens ik u heel veel succes. Waar nodig zal het ministerie uiteraard de ondersteuning bieden indien dat nodig mag blijken. Logistiek of financieel. We zullen binnen onze mogelijkheden uiteraard proberen te voldoen aan uw wensen. Maar ik mag u alvast feliciteren en ik mag de frontliniewerkers die vandaag het vaccin zullen accepteren aangeven. Ik heb het vaccin dinsdag genomen. Ik sta hier. Ik heb eigenlijk in Wanica gezegd, ik leef nog. Maar ik hoop nog lang te leven. Maar ik voel me al een beetje beschermd. Niet daarom heb ik mijn mondkapje weggehaald. Maar om veel duidelijker te zijn. Wees u niet bang. De voorbereidingen zijn er. De mogelijke problemen, als er problemen zijn, is de opvang er ook. Maar we hebben tot nu toe geen noemenswaardige situaties gehad met de vaccinaties dat we bang hoeven te zijn.